nieuwe video. En vandaag gaan wij naar Friesland. Bakje plan! Koffie! Proost! Wee! En we gaan verder. Aangekomen bij Wetteren Willem Friesland en hier wordt vaak het dak opgezet waar we gaan voetballen. Dus ik ben echt benieuwd hoe groot het geworden en wie gaat er winnen? Zit er nog reacties, John of Aard? Yes, mocht het dus niet duidelijk zijn, wat gaan we er doen? We gaan zo meteen een epische battle houden, Aard en ik. Aard kan sowieso toch niet voetballen, dus ik denk dat ik sowieso ga winnen. Maar zoals jullie hier kunnen zien, hierachter zijn ze al bezig. Ze gaan namelijk een super groot voetbaldartbord opzetten en dat is super lachen. En dan moet je eigenlijk dus door middel van een klittenband bouwen, gaan we zo meteen schieten en dan blijft het dus op het bord plakken. En dan kun je gelijk zien zeg maar hoeveel punten je hebt gescoord. Dus we gaan even kijken wie de beste is. Ik heb er zin in jongens, leuk! Hij is best wel groot hè? Ja, zeker groot. Klein knoopje erin, valt niet om toch? Zoals je ziet, dat hebben ze zo geblazen, zo. Dus de blaas waar je niet tegenop, wat ik maar zeggen. Niet goed, hè? Ziet er echt vet uit. Maar ja, nu zijn we even aangekomen wat zijn de regels uit, want het is natuurlijk een wedstrijd. Ja, ik zou het voor simpel, basic, gewoon allebei 10 etappen. De hoogste heeft gewonnen, de verliezer gaat de opdracht doen en die opdracht zie ik als later. Die moet ik nog verzinnen, maar dan heb je toch nog een klein beetje spanning, toch? Nou, goed, ik zeg 10 ballen, 10 schoten, 10 kansen. Maar ik denk dat het zo wat winnen, hij heeft gevoetbald, weet je, ik niet. Ja, dat toch oefend, die zegt ging best goed. Ja, met mijn hand gewoon niet goed. Oh, jongen, let's go. Let's go. Ha! Let's go. You'll find what you're looking for when you stop looking. All of your exes with lessons in. We'll talk about them again. You keep on settling. Wonder if love is a... Oh. Maar die is wel triple. Is dit dubbel, John? Nee, het is geen dubbel. Laatste bal. Het gaat niet heel goed, ik heb er één gemist. Is er eigenlijk de vorige zit in de 25, maar die ging eruit zoals jullie zagen. Dus deze ga ik gewoon voor de trip 20. En als ik hem raak, dan duurt het uit een duimpje omhoog. Let's go. Bijna. Oké, dit betekent dus dat John op 96 punten staat. En hij stond net wel redelijk voor. Maar ik sta op 68. Als ik nou 4 keer gewoon raak, dan heb ik bijna al gewonnen. Als, ja, het ligt aan 4 keer 1 raak ik niet, maar zo pech heb ik ook weer niet, denk ik. Oh! Hey, dat is heel beter. Ga vertellen. 104 voor Aard. Dus dat betekent dat ik gewonnen heb van John de voetbal. Maar in ieder geval gefeliciteerd jongen. Ja, maar kijk, we hebben nog even één ding. Eén bal gooien met de hand dan. Ja. Dat zei je net tegen mij, ik dacht ja, we laten al één keer gooien, maar dan één keer. Al één bal, nu is het gewoon nu gelijk. Niet best of twee, niet second. Gewoon nu gelijk. Oké, wacht. Nee, dit gaan we ballen. Ja, dat maakt niet uit. Deze bal zien we zitten. Ja! Oh.
Yeah, man! Hoppakee, met de klap. Ja, leuk man, hè? Zeker. Ik krijg meteen allemaal ideeën. Misschien je lukt wel kijkers van minibikes hebben we wel gedaan, toch? Dus misschien een idee met de kwad, zet in de reacties. Ik ben benieuwd. Ja, het is in ieder geval voor ons tijd om weer naar huis te gaan. Het was super gezellig. Dikke shout-out natuurlijk naar Wetter Wille Friesland. Ja, mocht je iets willen huren, kan je daar even checken. Ze hebben ook kwad zoals je kunt zien. Dus Aard, ik zou zeggen nogmaals gefeliciteerd. Ja, dankjewel. Ik ben nu de voetbalheld. Yay! Ik rij even terug, ik zag iets fucking grappigs. Blik vangen, geen hondenpoep. Nou, hoe zag je dat zo snel? Ja, mijn oog viel erop. Ik vind wel jammer dat jij hebt gewonnen eigenlijk. Ik vind het fact. Daar had ik eigenlijk niet op gerekend. Ik ook niet. Nou ja, als je weet, John, eerlijk gezegd, ik heb John het al een paar jaar voetbal gedaan. En ik heb nog nooit voetbal gedaan. En John weet hoe goed ik kan schieten soms. Hè? Ah, het was wel gewoon lomp schieten en toch? Nee, het was gewoon gericht. Hè. Ik mikte op de nummers waar ik op schoot. Oké, oké. Dan ben je echt goed al als je dat deed. Gelukkig is met de slimme. Ja, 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 ja. Heb je zin in kauwgom? In dat despotkastje ligt een heel potje. Ik wil dat je het hele potje in je mond doet en opeet. Past het? Je moet maar op kou gewoon, hè? Nee. Dat het één grote bonk is. Nou, ik zou zeggen, kou hier eerst maar even een tijdje op. Lekker. Yes, dames en heren, we zijn bij het Dirasoe in Amersfoort. Hier gaan we eventjes kijken of er een leuke kat voor mij bij zit. We gaan op zoek naar een leuke kat of een leuke hond. We hebben nog een klein beetje op internet al gekeken, dus we gaan hier even binnen en gaan we even vragen of we wat dieren mogen zien. Goeiedag, John. Hi, welkom bij Dierenzoo in Amersfoort. Je had interesse in een kat, hoorden we. Ja. Nou, we hebben in dit boek alle katten staan die we op dit moment hebben zitten, dus neem vast een kijkje. Hey, we hebben het boek even bekeken. Er zitten twee katten in die in aanmerking komen. Die gaan we nu even bekijken of ze op de camera willen. Ja, spannend jongens. Wat vind je ervan, jongen? Ja, ik moet eerlijk zeggen, als je dan in zo'n ruimte zit, zeg maar, bij die kat, dan denk je eigenlijk wel, terwijl je hem eigenlijk niet zo gelijk meenemen. Nee, ja. Nou, we gaan het even bekijken. Ik moet eerlijk zeggen, als je zo'n hond ziet, denk ik ook gelijk wil hem hebben. Maar ja, je moet er even goed over nagedacht worden. Dus vandaag hebben we nog geen keuze kunnen maken. Nou ja, dat is hem ook niet, hè? Nee, het is niet, maar het is, deze video is natuurlijk op dinsdag, maar het is voor ons weekend bijna. Het is vrijdag, vrijdagmiddag, 5 uur, dus... Lekker! We stoppen ermee. Dit is het eind. We hebben geen hond en geen kat uitgezocht. En er klaar mee.
Oh, maar het was wel even leuk om naar asiel te gaan, vond ik zelf. Ik ben nooit geweest in mijn hele leven in asiel. Dus, en ik moet eerlijk toegeven, die in Amersfoort, de dieren zitten wel goed, laat ik maar zeggen, te zien dat ik denk van, oh, wat sunt. Helemaal niet. Dat, die vibe had ik niet. Nou, het is natuurlijk sunt dat ze geen baasje hebben, dat ze in de steek zijn gelaten. Maar inderdaad, ze worden goed opgevangen inderdaad. Ja, dus sowieso een dikke SO naar de dieren asiel in Amersfoort. Ik vond het echt netjes. En dan ga je nemen, een kat of een hond? Ja, ik wil eigenlijk wel liever eerst een hond. Snap ik. Ik ben zelf een hondenmens, maar ik ben ermee opgegroeid, weet je wel. Maar aan de ene kant vind ik het ook wel lastig om een kat te kopen die al wat ouder is of zo, ik weet niet. Maar aan de ene kant, die twee katten die we hebben hadden gezien, die waren echt wel fucking chill. Ja, volop chill. Die kun je zo meenemen en denk, fuck, die zitten gewoon bij in de bank het beste. Die voelen zich gelijk thuis, inderdaad. Dus dat is wel leuk. Nou, zijn jullie een kat of hondenmens? Dat ook in de reacties. Ik ben benieuwd wat er meerder is. Meer kattenmensen of meer hondenmensen? Nou, wat denk jij? Ik denk meer hondenmensen, denk ik. Ja. Ik denk dat er meer kattenmensen zijn. Oké, dat is wel een battle. Nou, ik zou zeggen, mensen zitten in de reacties. Ik ben benieuwd. Ja. In ieder geval bedankt voor het kijken, bedankt voor het liken, bedankt voor de steun natuurlijk. Prankst Army, Prankst Squad nummer 1, jullie weten het. Sowieso, bedankt voor alle love, alle lieve berichten die we krijgen. Want we krijgen ook natuurlijk genoeg lieve berichten. Die lezen we natuurlijk ook allemaal. En daar houden we van mensen. Dus keep it real! Yes.